Goedendag, het leukste kind van Nederland is weer thuis. Wat is dit? Een telefoon? Volgens mij doet hij het niet. Waarom doet dat ding het nou niet? Nou goed, ik heb jouw punten in de app gezien. En daar werd ik niet vrolijk van. En vooral omdat jij nooit je huiswerk doet maken. Sinds wanneer lukt het jou om die app te installeren? Sinds de moeder van Tiffany die bij mij heeft ingesteld tijdens de wekelijkse borrel. Kijk, dit is een Spaanse pantoffel. En wat gaan wij aan die punten doen? Huiswerk maken. Huiswerk maken, ja. En niet alleen zeggen dat je huiswerk gaat maken, ook doen. Want anders... dan ga ik mijn huiswerk maken. Naar boven. Mag ik wel mijn jas nog uitdoen? Wat hoor ik? Dit ga je mij toch niet menen? Dit vind ik niet meer normaal hoor. Volgens mij ben ik niet streng genoeg geweest. Wat is dit? Ik schrik me helemaal kapot. Ik dacht dat jij huiswerk ging maken. Ik ben huiswerk aan het maken, kijk maar. Ik tril onder bijna van de bank af. Ik heb altijd de muziek zo opstaan als ik huiswerk aan het maken ben. Sorry hoor, maar dit kun je toch geen muziek noemen? Dan kan ik me goed concentreren. Jij bent raar. Jij bent echt heel raar.